Головні убори зняти. До хвилини мовчання. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Головні убори надіти. Вільно. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Donkere dag voor Oekraïne. Het is van groot belang dat 43 gemechaniseerde brigade ondersteunt bij het trainen van Oekraïense militairen. Сейчас у вас есть расчет для этого. Там просто надо. Ik ben corporaal Niek. Ik ben werkzaam bij de Braafcompie van het 45e als uitsteger groepscommandant. Wij verzorgen hier de training voor een Oekraïense compie. Die geven wij les in de niveau 1 de zaken eigenlijk tot uiteindelijk niveau 4. Vorige eenmansrotatie was eigenlijk geënt op het leadership. Dus daar hadden wij alleen maar groepscommandanten en officieren. En deze rotatie is eigenlijk een organieke compie die wij in compiesverband leren optreden. En daar was het eigenlijk een soort van VTO zoals we dat in Nederland kennen. En nu is het echt meer een compie die wij dus vanaf de niveau 1 tot uiteindelijk niveau 4 in organiek verband leren werken. Samen met mijn groepscommandant zijn we eigenlijk de kader van een Oekraïense groep, infanteriegroep. En die nemen wij eigenlijk mee in de eerste week tot niveau 2. Leiden wij die op en uiteindelijk tijdens niveau 3 en 4 scenario's lopen wij erbij als OMT zijnde op de groep zelf. Also tot. Для друга. De eerste week stond in het teken van de basislessen, dus ZK, AEW, schietlessen, handgranaten, dat soort zaken. Komende weken zullen in het teken staan van niveau 2, 3 en 4, dus het optreden in groepsverband tot uiteindelijk compagniesverband. ZK zorgt eigenlijk voor dat de gewonde militairen die daar gaan vallen, dat die eigenlijk zo goed en zo snel mogelijk behandeld worden en op de juiste manier. Dus daarin proberen wij in de basis aan te reiken hoe plaats ik nou een CAT en hoe plaats ik nou een chest seal, zodat hun overlevingskans uiteindelijk vergroot wordt door die les. Gaan we verder. Ga ik jullie laten zien hoe je het hoofd afwindt. Als een persoon iets niet kan zien en hij hoort wel allemaal rare dingen, kan hij in paniek raken. In principe, net als met het stomverband, er is niet een gegeven manier hoe je het om zijn hoofd heen doet. Als het maar voldoet aan dat het niet van zijn hoofd afglijdt, dat hij kan horen en dat hij kan zien. Oké, dan gaan we nu beginnen met de korte verplaatsingen. Зараз починаємо коротку дистанцію. Die banden. Dan kun je bij die banden iemand vastpakken. Там є ті ремені, берете за ремені Kun je zo slepen. і тягнете. Kan ook in je eentje of met z'n tweeën. Можете один або двоє. Dat zijn in principe de manieren die het makkelijkst zijn voor in een loopgraaf dan wel in kleine smalle ruimtes. In Oekraïne zijn best wel wat kilometers aan loopgraven gegraven ondertussen. En het is belangrijk om voor hun te weten hoe ze nou die loopgraven moeten verdedigen, maar uiteindelijk ook misschien moeten aanvallen. Dus ook daarin geven wij lessen. Zij hebben een andere manier van optreden. Dus zij hebben soms niet het idee hoe wij nou precies welke bewegingen wij maken. Dus daarom geven wij eerst vaak een demo, zodat hun een compleet plaatje hebben van hoe het nou eruit moet zien. En dan daarvan gaan wij onze training wegzetten. Stop vuren!
kwam te vindt. Gaat een feestje, wat meer. Er zijn nog meer dingen die jullie hebben gezien, wat opviel. Er zat een linie met heel veel vuur. Er gingen buddies gelijk voorwaarts, dus de ene is aan het vuren, de andere is aan het rennen. Wat een loopgraaf. Ja, om zo laag mogelijk te blijven en gedekt de loopgraaf te naderen. En gaan ze beide in de loopgraaf schieten, om de beveiliging voor de rest te hebben die eraan. Kijk, we hebben net een demo gezien met de gehele groep. Gaat een buddypaar maken. En dat is ook even je buddypaar voor vandaag. Nou, om te zorgen dat iedereen alles kan, gaan we hem in stappen doen. We gaan kruipen. Die kant op. Allebei tegelijk de granaat preppen. Одночасно ви берете гранати. Одночасно також. Schieten in de loopgraaf. Zag er zeker niet verkeerd uit. Probeer. Je moet je voorstellen, je gooit een granaat, dus die vijand is even net zo geïrriteerd. Ook op dat moment even een snel tempo gaan maken. En hoe wij het doen? Як ми це робимо? Wij werken in de loopgraaf altijd. En normaal gesproken zou de rest van de groep achter de groepscommandant zitten. Wat je ook hoorde in zo'n gang als hier, blijft de voorste, blijft continu vuren. Vanaf hier gaat nummer 1, doe de weapon check. He's almost empty, so you change your magazine. Dan pak jij een granaat. The parade was good. Ale celou motor dobro. Then we're gonna change. Ik ben de soldaat Corina en mijn functie is boordschutter. Op het begin van de EUMAM ben ik bezig geweest met lesgeven in Ammunition Awareness. Hierbij heb ik een laantje uitgezet met verschillende objecten. En hebben wij de Oekraïners laten zoeken naar de objecten, laten markeren en een melding laten maken. We hebben zoveel mogelijk verschillende objecten proberen neer te leggen om hun kennis en ervaring alleen maar meer uit te krijgen. AW in Oekraïne zijn er best wel wat mijnen ondertussen geplaatst, et cetera. Het is belangrijk om voor hun die voertuigen te kunnen onderkennen en daar eventueel op te reageren mochten zij die onderkennen. Dus daarom proberen wij daar ook les in te geven. Dat zij gewoon voldoende kennis hebben om daarmee te kunnen dealen. So what we will be training this afternoon is the contact drill. Basically this is what you do when the enemy starts firing at you. We're gonna form a line over here. Make sure you have approximately 2 meters in between each other. Okay, when I say contact, you're going to start doing the drill. Contact! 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 150. Okay, so take it easy, take it slow, remember the steps. Commander's call, which will be forward. The guy stands up and he starts running. We vechten veel in OVG-scenario's, maar ook in loopgraven. En daarbij zijn handgranaten essentieel om uiteindelijk daar het vuur of weer te creëren en de vijand te verslaan. Ik ga je vandaag uitleg geven over de handgranaat. We zullen eerst beginnen met een stukje theorie. Trek je er dan uit. Ви її витягаєте. Gewoon vasthouden, gebeurt er niks. Ви знаєте, що як Daarna gaan we zelf in de praktijk werphoudingen. De hand zonder granaat de kant op waar je heen wilt gooien. En je werpt weer het granaat en je roept weer granaat. Granaat. кидаєте гранату. Je legt je beide handen op de grond en in een vloeiende beweging werp je het granaat. Швидким рухом кидаєте гранату. De eerste man die wil vaak dan een granaat hebben. Dus die geeft een seintje door middel van zijn linkerarm. Maakt hij de granaatgreep, geeft hem een seintje. Stapt de eerste man opzij. Hij maakt met de rechterhand de deur normaal gesproken open. Terwijl hij dat doet, draait hij gelijk bij en plaatst hij het granaat.
vechten veel in orde ook. Dat is een heel ander gevecht dan in bossen. Dus het is belangrijk dat zij ook in ieder geval de basisprincipe kennen van het OVG. Nou, wat zien we eigenlijk altijd in huizen, is dat je een gang hebt met daaraan verschillende kamers. Dat betekent dus dat die gang moet worden beveiligd als er anderen bezig zijn om die kamers te zuiveren. Als je bijvoorbeeld hier binnenkomt, dan gaan nummers 1 en 2 die moeten deze kamer nemen. Die staan dus hier klaar. Dan heb ik dus iemand nodig die dit onder waarneming houdt. Voor het huis moet worden genomen, precies hetzelfde verhaal. En zo zou je dus, en dit is echt minimaal, you were like this. En de enemy can already shoot you here. Als je nu doet, jij doet nu dit. Ви це робите. Ja. We zien hoe we het hebben aangekleed. Eén voet naar voren, Один крок вперед, naar links наліво. en rechtdoor. Naar voren. Вперед, Zo. так, Die voet opzij. та нога туди, Hoek in. в кут, Naar voren lopen. вперед, Draaien. кут. Чисто! Дело чисто! Ik ben heel dankbaar dat ik dit mag doen, zodat ik toch mijn steentje kan bijdragen aan de oorlog die nu gaande is in Oekraïne. Ik krijg ook regelmatig de vraag van hoezo komen jullie zelf niet mee naar ons toe? Ja, dat is natuurlijk niet, dat mogen wij nou helemaal niet, maar toch ben ik heel blij dat ik op deze manier toch een steentje kan bijdragen en hun zoveel mogelijk kan meegeven om uiteindelijk de oorlog hopelijk te winnen. Ja, naarmate we verder zijn in deze rotatie merk je vooral ook dat de band steeds sterker wordt tussen ons en de Oekraïners.